Vrijdag was het weer de jaarlijkse pannenkoekdag. De leerlingen van openbare basisschool Aan de Roer uit Remun laten die dag niet onopgemerkt voorbij gaan. Voor de 5e keer op rij werden door de kinderen Toes pannenkoek gebakken en vrijdag werden die aan de bezoekers van het Paradies in Remun aangeboden. Het is vandaag landelijke pannenkoekendag. Dat wil zeggen dat scholen zich aan kunnen melden op landelijk niveau. Dan krijgen zij een pakket met middelen, suiker, stroop, bloem. En de kinderen die doen dan pannenkoeken bakken thuis. School Aan de Roer doet dat voor het 5e jaar hier in het Paradies. En dat is elk jaar of de 7e of de 8e groep. Die doet de pannenkoeken thuis bakken. Want we hebben hier niet de gelegenheid om zoveel te bakken. En dan gaan zij de senioren een pannenkoek aanbieden. Daarna eten ze zelf lekker gezellig met elkaar een pannenkoek. En een van onze heren biljarters die geeft aan kleine groepjes kinderen biljartles. Kijk, dat wordt gezellig hier. Het wordt heel gezellig en daarom hebben we het ook al het 5e jaar, ons eerste lustrum dat het hier is. Nou, dankjewel meisje. Zit je heel drukker geweest met pannenkoeken? Nee, nog nu had ze niet. Dat is de eerste keer. De pannenkoek, ja. Maar we wonen pas hier op Keupershof. Oh, woont Griepas. Ja, van december wonen we hier. We hebben 23 jaar op de Arlo gewoond. En we komen van Maasbracht. Ja. Op een gegeven moment moesten een keuze maken, zal ik maar zeggen. Ja. En dat is zo. Het is overal bij je. Ja, als je ze maar beveelt, zeg ik altijd. Ja, jawel. Ja? Jawel, we hebben een fijn appartement hier. En en het is een hartstikke stad, wat moet ze nog meer? Ja, als ze daar schrijven, die staat een kind. Hier zaten ze in hoor. Zomaar meer. Kijk eens, dat komt helemaal met u mee voor de school. Ja, lekker. Ja, weer lekker. Eet je lekker pannenkoek? Weer eten lekker pannenkoek. Ja, zelf gemaakt. Ja, maar dit is ook fijn. Hey meisjes, hallo. Nou, dat vind ik wel lekker. Ik lust heel graag een pannenkoek. Wil je dat stroop? Ik wil er heel graag stro bij. Ja, nou, leuk. Dankjewel meisjes. Wem zit je? Ik ben Puk. En ik ben Renske. En doet je dat voor de eerste keer pannenkoeken bakken? Ja. Dan gaan we dadelijk eens kijken of ze ook smaken. Heb je ze zelf gebakken? Ja, ik wel, maar ik weet niet of dat van mij is. Oh, ze zitten door elkaar. Ja. Ah, dus ja, zo moet het ook. Hè. Daar werden ze krachtig van. Hè. Ja, ze... Heerlijk. Kijk, zo moet het. Hè, maar vind je het fijn dat ze goed smaken? Ja. Ja? Ik zou zeggen, doorbakken. En hier krijgt er veel kracht van, niet achter de balie. Je kunt wel door. Ik kan heel de dag volhouden. Kijk, en dat moet we hebben. Goed zo. Dames, schooljanger, dames en heren, bedelen hier. Ja. Hè? Dankjewel. Kom eens hier. Dankjewel meisjes.